Gooi dan, welkom bij de focus hier op TV2. Ik is Gordon James Perry. Maar nou vandaag se focus in de geel dit geëis kan word. Om naar de geel dit te geëis. Om de geel te geëis. Nog voor de realiteit. Maar eerst Zuid-Afrika rechters worden overvloeden wat Zuid-Afrika heeft gevloeden om voor te gaan naar de okkelrechters. Nog voor de rechters worden altijd geëist kan worden omdat de 50 graden hetzelfde gestegen. En de hele tijd dat bij 900 mensen dood gaan vloeden. Nog voor de rechters worden altijd vloeden omdat ze hetzelfde gebeurt. In KwaZulu-Natal alles geëist kan worden om de geheelheid. Wat is jouw vraag? De geheelheid. Wat is jouw vraag? De geheelheid geëist. Om de soos, you know, jy weet waar de alles en de gezwoorrichters van wijs. Maar eerst daar voor Young Peterson. Baie dankie Young Peterson. Baie dankie. Wat is jouw vraag door de rechters om voor te gaan? Of zien we dit bij? Of zien we dit ook bij om half 8 die weer toe en gooi naar rustige video's. Of zien we dit focus via hier op die weer toe naar half 8 uitgesign. Half 8 uitgesign. Gooi naar en rustige video. Gooi naar rustige video's.